We hebben twee jonge kinderen en die hebben fietsen en steppen. En dan dachten we, ja, een fietsenstalling buiten, gewoon dak, dat was dan ook niet echt mooi. En dan dachten we van, ja, dan moet er beplanting op. En dan zijn we naar het idee gekomen van een groen dak te plaatsen. Samen met dan ook nog een keer een wateropvang erin, om eventueel de fietsen of de auto een keer af te spoelen. Je moet tellen dat per vierkante meter een groen dak er ongeveer 40 liter water gebufferd wordt. Wat dat de planten niet opnemen of niet kan gebufferd worden door het groen dak, loopt dan over eigenlijk in het vat van 1000 liter. Komt een waterput van 15.000 liter. Logisch is het niet zo verantwoord om met stadswater continu te zitten spelen en sproeien.